wat is het heen? Oh, Katrien, hoe slecht ze niet daarheen zeg? Ai, dat straat. Helemaal een baskleurig Polen, mijn god nee. Wie kan het niet wat zitten? Kapot, ja, laten ze hier bij dat stoelkoppen maar zitten. Maar, mentor. En zweten, ik zweet niet kapot zeker. Ja, maar sinds was ik het gaat minder aandoen. Ja, wat het minder aan? Mijn man Zaliger die zegt altijd, wat goed is tegen de kooi, is ook goed tegen de hens. Dus vandaag. Nou, hier zet ik mee, dus toch niet meer op. Op haar. Is dat druk hier? Oh, hier is een baan gekregen misschien. Ja, dat is echt wel. Ja. Zo. Wat ik zeg, heb je van gedaan? Gelukkig nee, maar dan is het niet nemen op straat, natuurlijk met zo red. Oh, dat trek ik helemaal niet weten, maar van zo red. Ja. Zeg, Jan, kunt vergeten de rug in smeren. Ik? Ja. Nee, maar laat het kijken, ik heb zoveel last van mijn artritis. Maar ik kom er niet meer aan. Wat weet? Oh, Lisbeth, kunt je niet even de rug in smeren? Sorry Marjan, maar dat gaat echt niet, want ik ben zo allergisch voor al die zonnebranden. Het is allergisch. Pamela, can you smear my rug in, please? My rug, please. Nee, daar ben ik niet voor. We zijn hier voor de beveiliging. Maar ik wil wel terug gaan kijken of ik eens kan vinden. Een ogenblik. Oh, ik zie nou het geschikt. Ja, het is namelijk zo. Dat goed kan verbinden. Waarschijnlijk kan hij ook wel smeren. Prins Hedy, zou je met die veilig kunnen? Dat is zeer uitzonderlijke speciaal taak. Want het is lekker bijzonders wat ze moest doen. Dat zeg ik tegen. Een knapper. Oh, onder de prins. Oh. Zou ze hem even lekker willen inspireren? Zo, ik ga je doen. Ja. Ja, doe maar wat je hebt. Ja. Buikje nog een beetje, want dat brandt je nog gauw. En hier verbrand je altijd. Goed zo. Ja, de achterkantje hoeft hem niet. Nee. Zo, veel natuurlijk aan. Bedankt voor die tijd. Kom ze goed terug. Goed zo. Dit zit in het teams nog niet. Die lijn moet er gewoon. Nou, zo die kon ik wel heel niet. Dat zit met zo'n gat. Pikoleke? Welk pikoleke? Die van massa is kassa. Ja, nee. Nicole van Kolen natuurlijk. Maar, als ik tegen zoiets bekijk, denk ik dat ze ook wel ergens kunnen worden. Ja. Nou, nu op zijn verleid ik maar weer genoeg gezakt hoor. Mijn god, nee. Lieve te dikke in de kist. Als geen een visje gemist. Een maand is je hoeft zichzelf nog niet te draaien. Lieve te dikke in de kist. Als geen een visje gemist. En achteraan, ze zoen dit op midden.
verkeerd pakje. Kunnen wij er wel beslepen? Alweer verkeerd. Ben je ook nog met je 36 te hebben? Hé jongens, moet je een pakje meebrengen? Ja. Dan gaan we gewoon de pages. Toen kunnen ze de pakjes van PostNL inleveren. Oh, op de pages. Zeg, moet ik eens gaan vragen? Ja. Door op de heerbaan, naar de kapper. Er hinkt al weken, maanden in een vlak te flakeren. Wat heeft dat te betekenen? Och, toen mensen daar bangen. Ja, dat Dus doet de kivo op. Ja? Luister, kivo. Kie is het eerste stukje van het woord kielef. En voor is het eerste stukje van het woord voor. Dus, wat verkopen die dan? Hoensvoer. Oh. Oh nee, niet nu in de foto. Oh, die vrouw is altijd weer verkeerd geworden. Ja, Pieter zegt, alleen kindjes, dat pakje is niet van hier. Dus het is niet gelukt. Nee. Ja, dan moet je maar eens naar Bourgogne voor. Toen kunnen ze de pakjes van DHL inleveren. Oh, oh, Bourgogne. Katrien, ja, hoe moet ik niet op ons gaan vertellen? Het is wel een tijdje geleden, maar net de vorige keer in de zaal, toen stond ik weer avonds in de winkel. En dan kwam Sandra de Waal binnen. En dat Sandra vertelde niet dat ze met gebelken op een knappen horen. En dat Maria moet het gebelken zolang die ton aan te logeren was. Maar Ton vond dat het gebelken niet te mooi en niet fatsoenlijk opgeknapt werd. Dus wat ze er zag, is dat zolang de gebelken niet fatsoenlijk in orde werd gemaakt, blief Maria bij mij in de koer. Zo. Nou, ik heb me dat maar voorstellen dat hij dat zegt. Net de oude vrouw was in de koer. En weet je wat? Ik dacht, als ik Maria dat toch niet mee in moest, dan zou ik hem maar gelijk eens een goeie grote beurt geven. Maar, Zeg, hier, let eens op die nacht, toch? maar Katrien, dat was even Maria goed wassen in alle gaten en spleten. Het verzin van een hoek was luisteren. En blosjes op de wangen geven. En de rest niks. Ja, dat zal maar. Zeg maar, anderhalf mensen willen zeggen te bieden toch waar je nog, hè? Want het veel leven en plezier. Knap je heel eerder door dat gebelken op. En zonder dat het gezicht toch allemaal hoor. Heel zeker. Maar, zeg, Maria, die helemaal van vrijgezellig leuk. Joh, ik denk je wel. Doe maar samen, kom nog weer heen. We kunnen zoeken, dat is toch fijn. En als met Maria, en leef in de huisdorp. Wat genaaien, dit klopt ook al niet. En hoe dan, hè? Ik weet het niet. Kinderen misschien bij Delis, bij Brigitte. Daar komen pakjes van DPD en UPS. Twee kansen. Oh. Op nog niet. Dan wil ik dit toch eens gaan vertellen. Ja. Wat gebeurd is op Zandam met dat prachtige geschilderij. Schrikkelijk. En die had je plannen ervoor. Geweldig. Die zouden een expositieruimte maken. En dan moest iedereen, wat gaat laten kijken, kost dat uitvuren. En de eerste expositie zou gewoon over allemaal bekende lui moet hebben. Oké, en hoe moet ik dan aan denken?
Nou, bijvoorbeeld Flessenberg, Rappeschap, IJzeren Bullen, Tjeu van de Bon. Ja, ze kan er wel een keer doorkomen. Jean de Bels. Ja, ze doet het schoon op haar. En Theo Moene zullen ze vragen om daar de rondleidingen te geven. Daar. Werd ze met dit gehuurtje? Ja. Die willen daar Frank en Willemien van vragen. Oh, ja. Die zijn met pensioen. Die schijnen de ganse dag te fietsen en bij de doen nemen we op aan. Dus dat was een mooie dag besteed die geweest. Ja. En de dokter Abels, deze moet de fly en de roertjes leren. Kijk hem dat ook al even die naast. Wat moet het gebeuren? We wachten het maar af. Ja. Zeg, ga dan eens naar de Hugo. Dat is ook een inleveringspunt van mondiaal relais. Oh, naar de Hugo! Zeg, als u zegt is wat anders, hè. Het mag wel wat kosten daar, hè, een paneel. Voor die 3 maanden. Een parkeerplaats van hier tot in Tokio. En dan die rotonde. Ja, het is niet een sterk. Ja, gelegenheid tegen de mensen van Herrenpannen. Als het ons erin klopt, dan krijg je het gewoon ook zo een trekwiet geweest worden. Ja, dat zal wel. Maar als ik toch moest kiezen, tussen een mega parkeerplaats, een rotonde, landbouwpunt, of een vrijbonger, nou, dan mis ik het wel. Dan zouden die boeren, die het toen aan de grendels verkocht hadden, het nu aan de gemeente verkocht hebben? Of zouden ze gerouwd hebben? Of een handjeklap gedaan? Ja, wie het weet mag het zeggen. Maar één ding weet ik zeker, hè. Die appelenboer, die lacht zich kapot. Ja, tja, maar dit door het allerbeste dat is toch wel leuk van Engelen van Fun Beach. Die kriegen ook wel alles geregeld. Wie denkt zal er nog subsidie vangen voor het tijd of het dag? Wat? Die aan de Veetja, die aan de Maas, die daar in lekker, die in het gras. Er is nog alles als het was, want er is broeder die nog weer was. Pamela. Ja? Pamela, ik zie het heb het 2. Kindst u eens even op vanuit de toren kijken? Oké. Ik zal eens gaan kijken of ik het hier beter zie. Oh jee. Anne, heb Waar zijn waar het was? 2. Ik kan het niet goed te kijken. Oh ja, ik zei ook het. Maar wat het precies is, Dan word ik vraag. Kan ik niet zien. Oké, geef ze me aan nog gezegd tot zwemmen. ja, nou rechtdoor. Oké. Eerst rechtdoor. En het is hier nog zo goed afgezet. Rechtdoor, zakken. Rechtdoor. Oké. 12 uur. 12 uur, oké. Je blijft echt nog wijzen. 12. Oké, dank je. Ja? Oh, dank is niet nog dat hij de kind wordt. Oh, gelukkig. Gelukkig is dat zo'n venter. Waarschijnlijk van in de boot geworden. Oh, gelukkig. Maar misschien ook nog wel van een vrachtwagen, wie weet. Dat zou wel nog kunnen. Zeg Neil, dat kattenwaliumorfie in Heren, dat is toch wel een soort instelling voor de mensen van Heren. Dat moet er nog meer vanaf komen. Dat is toch, dat doen ze wel zo'n dingen voor de mensen, hè? Dat denk ik ook, Katrien. En dit zeg, er hoeft maar een paard shirt en een draak of een
halve zool over de dorpspoort te komen. En er zitten al die bewoners de hele week te klappen en te spektakelen. Met een club zit ik wel een beetje reuring in de dorp. En dat is ook wel eens neurig. Ja, zeker. Maar ik denk dat die niet zo lang blijven, want alles is beter dan alleen op een flatje of een appartementje te zitten. En dat die zo'n stomme bloemenpot tegen die aankookt. Het is een bloemenpot. Ja, hier is een bloemenpot. Nou, nee. Zal ik je zeggen wie dat geeft? Ja, dat is huren. Nou, dit zeggen, goeiemorgen Nele, het wordt tijd om op te staan. Eerst een boterham eten. Veeg de mondjes af. Wat is zoveel aandrang? De drie, Allah. Het wordt nog niet gekker weer hoor. Ja, het is echt zo. Zo gebeurt het nu. En vroeger worden er niets meer achter de grens zitten. Nee, maar hoe kallen ze nog tegen? Nou, zo erg is het dan. Ring, ring. Alles is goed. Alles is goed. Wat is het? Dat is het handje van de windtrien. Van de windqueen. Oh, wat hier nog steeds, Kim. Wat stond er nu voor je? Oh, wat verdorie nou. Dat hij man me verteld van dat handje dat hij van Facebook gelezen. Oh, ik weet het. Ja. Die windqueen, die wil ook een handje begeven bij de link. Nee. Ja, die herren als mensen. Maar dat is wat wij doen. Ja. Wij brengen het naar de link. Ze werden vanavond de kiekrollie, maar wat het er maar uit. Die spullen het niet voor. Wel. Ring, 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 lass doch die Sorgen zu Haus. Ring, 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 zieh deinen Stern heraus. Beide den Kummer und beide den Schmerz, dann ist das Leben ein Scherz. Beide den Kummer und beide den Schmerz, dann ist das Leben ein Scherz. Boodschappenbezorging, picknick! Picknick? Waar is die picknick? Nee, picknick, boodschappenbezorging. Eerst kunt ze zogenaamd op een wachtlijst. En dat is de wachtverzachters. Wat? Was verzachter? Nee, wachtverzachters. Dat zijn wel die gratis boodschappen als goedmakertje voor het lange wachten. Dat zal de Jumbo dan wel op de Miegel merken. Alles gratis bezorgd. Maar als ze lang genoeg thuis wachten, dan hebben ze een week boodschappen verdiend voor de bus. Eindelijk, yes! Zeg, Janine, Ja. vorig jaar, dat is die studio in de Oorlog en Lent. Al 100 jaar. 100 jaar. En dan kunnen we zo'n eerste kind allemaal naar bed doen, moeten we maar opgeven. En dan gaan ze vieren jappen. Ja. En ik denk dat hij Willem-Alexander wel kan. En dan kan die Wien McQueen misschien een beetje het krijgsvereniging aandoen. Oh, dat zijn maar schoon plannen, hè. Maar als dat doorheet, hè, dan hoort ze er een hele helemaal lachen. En met? Ja, steun natuurlijk. Dan kan dat tegen dat ding een trans maken. Van oortje tot aan de stuur. Ja. Met slaat, ik wil daar zeker helemaal mee. Ik denk dat ik maar achter mijn rijk pelen aankom. Maar Griekenland tot strand. Oh, dan wil